Jullie mensen, leuk jullie kijken naar een nieuwe video op mijn kanaal. Vandaag heb ik een laggy camera. I don't know, maar ik heb het voor elkaar gekregen om mijn controller aan te sluiten op mijn gsm, waardoor ik nu zo Minecraft kan spelen. Dus dat gaan we ook gelijk even doen. We gaan naar mijn wereld, want ik heb controller pro. Die heb ik daar juist gemaakt. En ik heb gemerkt dat we op een eiland zitten, dus ik heb een bonuskust aangezet en we hebben nu zo'n keileuk ding zo. We hebben bomen, want die zaten in de bonuskust. Dus die konden we planten. En dan zijn er wel andere eilanden. Maar we gaan dus overleven op dit eiland. En we moeten daar wonen. We mogen daar niet weg. Om te exploren. Maar we mogen niet ergens anders gaan wonen, omdat dat leuker is daar. Dat mag niet, oké? Okay? Maar ja, dus dit is ik. Hak, hak, hak. Ik heb ook een hand. Chuck, chuck, chuck. En een bijl en fakkels. En nog achter mij hier staat een boom. Dus ja, we gaan even. Hier is trouwens ook een water, dat is keihandig. Daar kunnen we onze emmer mee vullen. Dus daar kunnen we onze emmer mee vullen. Dit gaat echt heel hard in de weg zitten. Oké, hier beneden is ook iets. Laten we even kijken. Oh, shit. Klopt eigenlijk. Wat was dat? Floor, wat was dat? Floor heeft geen idee. Maar ik denk dat in ieder geval hier onze mine gaat komen. Kijk, hoe goed ik met een blok haken. Dit is net een spel met over blokken. Ah! Oké. We bouwen in ieder geval even dit dicht. Ik vind het wel ambetant dat dat soms een beetje lijkt. Maar dat komt omdat het spel niet gewoon is om zo goede graphics te kunnen vertonen. Dus dan hapert het wel een beetje. Omdat ik zoveel doe tegelijkertijd dat op gsm niet mogelijk zou kunnen zijn. Dus ja. Kijk, daar is bijvoorbeeld een ander eiland en daar ook. Maar voor de rest is er echt helemaal niks van. Dus dat is heel goed, denk ik. Oh ja, iedereen is even eten gaan halen, dus ik kan even heel graag dit doen. We moeten even zaden krijgen, want als we geen zaden hebben, dan kunnen we ook niet planten. Ja. Yeah. We hebben al wel twee hele zaden. Oh joh. Dat is cool. Maar waarom is dit? Ik kan er ooit invallen en dat ik naar beneden zou en ik ben thuis. Dus ja, dat is een magma blok. Waar is dit zelfs? Helemaal stom eiland. Oké, we gaan even kijken wat we allemaal hebben. We hebben hier een bruine paddenstoel. Sorry. Dat moest gewoon even gebeuren ofzo. Oké, we hebben hier een kist. Die kist die kan al naar beneden. Als jullie trouwens dit leuk vinden, dan moeten jullie het laten weten in de reacties beneden. Oh, kijk, nog een zaadje. Oké, dit is een kist en daar doen we leuke dingen in. Eigenlijk stomme dingen, zoals cacaobonen. Hé, die kunnen we wel gebruiken eigenlijk. Samen met een aardappel. En dan gaan we even steen hakken. Hier beneden. Heel klein beetje steen maar hoor. Shit. Oké. Dat begint al goed. Nee, maar echt, dat begint heel goed. Dit is iets heel anders dan op de Xbox spelen.
Je denkt misschien dezelfde controller, dezelfde console. Nee. Je moet dus echt veel andere dingen doen. Want LB en RT. Ah, dat doet je met links. Oké, okay, dus de linkse kant is voor daar links. En de rechtse kant is voor daar rechts. Maar dat is logisch. Maar waarom dan niet gewoon deze? Alleen deze. Zeg maar deze. Maar nu is dat deze ook, want je hebt zeg maar precies hetzelfde. Als je nu op deze knop drukt, dan gaat je naar beneden. En dat is precies hetzelfde. Dus eigenlijk waarom... Ik snap het niet. Of ben ik gewoon te dom? Of is Minecraft gewoon... Ik weet niet. Oh, maar trouwens, aangezien dat dat water hier is, is dat best wel handig. Want dan kunnen we hier zo dit weghalen. Een beetje. En dan plaatsen we dit hier. En dan hebben we nu 1, 2, 3, 4. En dan is dit de rij van de aardappels, dit de rij van de bieten. En dit dan de twee rijen van de zaadjes. Vind ik een goed idee. 1, 2, boom, tot hier. Dan moet dat hier, maar dan is die mine helemaal niet goed. Maar dat maakt niet uit, dan halen we ooit nog wel ergens anders. Halen we ooit ergens anders. Nederland, hallo. Hey. Ja, ik zit hier. Wow, wat deed ik? Ik deed opeens en dan ging ik helemaal rond. Lekker Nederlands, Milan. Er is nog altijd geen boom gegroeid. Dat is wel heel slim. Misschien willen bomen wel lichten. Who knows? Wie weet willen die wel gewoon in brand staan als die groeien. Who knows? Wie weet willen die wel gewoon doodgaan van... ...deten? Of wie weet willen die wel gewoon... ...een dekentje hebben of een fakkel? Who knows, hè? Ik heb een vies. Een rauwe vies. Ik denk dat het beste wat we nu kunnen doen is gewoon in de mine gaan. En vanaf daar zien we verder wat we gaan doen. Dus ik ga nu even een mine sessie doen. Aangezien dat we toch... Aangezien dat het toch lang gaat duren, ga ik een beetje tussenuit knippen. Wow. Oké, mensen, het is nacht. Maar we zijn terug boven. En ik moet eten, dus dat is echt heel cool. Dus keer dat ik nog eens kan opnemen. En dan ja, voor jullie is dat echt gewoon binnen. Oké. Okay. ik ben even een dag later en ik heb onthouden wat ik moest zeggen. Dus we zijn er dus nu in onze wereld. En alles is leuk en nu heb ik oortjes waardoor jullie mij beter kunnen horen, denk ik. Maar als je achtergrondgeluid hebt, dan is dat met mijn oortjes veel geluid te pakken. Ik heb geen idee waarom dat er zou zijn, maar blijkbaar is het zo dan. Dus we doen even zo. En ik heb mijn webcam ook verplaatst, zoals jullie misschien wel kunnen zien. Ik kan in ieder geval, als ik op controller speel, kijk maar, boom, boom, boom. En dan drukken we zo op de i en dan gaat dat naar boven. Kijk, voor als jullie mij niet hadden geloofd. Voor als jullie mij niet geloofden. Wat? Oké. Ja, ik was vergeten dat ik aan het zeggen was. In ieder geval, we gaan even dingen doen wat al leuk is. Wat is leuk om te doen vandaag? Wat hebben we allemaal in onze inventory? Niet veel aan Enderman. Kan dit mijn vriend worden? Ewa, Enderman. Ach ja. Hier zijn we dus ooit geweest. En ja, take damage. Of course. Vergeten, maar oké. Okay. Ik moet ook eens mijn controles aanpassen, zodat ik nu automatisch spring, want dat is kei lastig. Want ik ben gewoon om manueel te springen. Ik hoor een spin, kan dat? Oh, dat kan wel. Wil je even drinken, dan krijg je armor. Nee! Slaan, lekker. Oh ja, yes, ik heb een helm. Oh, en een borstplaat, dat is echt geweldig. Au. Ga toch... Nee, ga weg. Nee, weg. Oké.
Waar de hel ben ik... Oh, wacht. Ik ben er ooit ingevallen. Oh, ik heb het terug dichtgebouwd ofzo. Ben ik echt dom? In ieder geval, dit is een soort hardcore wereld. Dus ik moet goed oppassen met wat ik allemaal doe. Als ik één keer doodga, dan is het voorbij. Die regel heb ik voor mezelf bedacht. I know. Maar dat maakt niet uit. Mijn bomen groeien nog altijd niet. Dat is geweldig. We zouden benen mee moeten kunnen krijgen. Maar dat is lastig. Want we hebben niet echt iets natuurlijk. Oh! Als ik over de duivel spreekt. Intens bomen hakken. Oh. Oké. Okay. Nu hakken we de leaves. Voor meer kans op boompjes. Hebben we al boompjes? Nee. Ja. En waarom krijgen we geen boompjes? Yes! Eindelijk! Dan kunnen we die andere nu ook nog wel weghakken. Zo. Eén. Oh, wow, dat was diep. Geweldig. Oh, we hebben nog een boompje, dus dat zijn twee boompjes. Dit ga ik dus hardcore islands noemen of zo. Hardcore islands. Ja, ik zie het in de titel. Volgens mij ga ik iets als hardcore islands doen. Ja. Kijk, ik twijfel. Zou ik dit in mijn oven doen? Allemaal. Nee, ik twijfel niet meer. Daar beneden en die daar boven. Dus dan krijgen we houtskool als resultaat. Eentje smelt 1, bla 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 bla. Eentje smelt 1, bla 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 bla. Dus dat is handig om te weten. Maar aangezien dat we nu houtskool hebben, kunnen we die houtskool gebruiken om acacia-stronken mee te verbranden. En dan krijgen we houtskool. Dus dan hebben we extra houtskolen. Houtskolen werkt zo, I guess. Nu hebben we niet veel aan dingen, maar ik denk dat ik een beetje ervoor ga zorgen dat het water weg is voor de volgende dag. We gaan ook de dagen bijhouden, dus ik zet dan zo telkens een counter met de dagen die dan voorbij gaan en zo. Dus dat is kei cool. Hier moet ik even, ik wil het eigenlijk gewoon echt heel graag dichtmaken. Mag ik dat doen? Dank u wel. Alle aarde dat we kunnen weghalen. En onze aarde terugpakken. En daar. Door. En plop. Kijk, dat is wat we willen. Hè? We gaan nu wel monsters spawnen, maar dan is het in ieder geval een beetje dichter, waardoor we er moeilijker in kunnen vallen. Zeg maar, niet meer. Oké. Ik heb al een idee. Was we nu gewoon een hele graslijntje naar beneden gaan brengen? Of gaat het nu met het light level? Ik hoop dat het wel zal gaan. Ik hoorde ze weer spinnen en ik ben weer bang. Als ik nu gewoon dit weghaal. Oké, dat was een hele coole. Maar. Uh,
Dit kan wel blijven, denk ik. Ik heb nu wel gewacht op de dag. Hè. Volgens mij is het nu dag 2. Of ja, dag 2 in ieder geval. We gaan wel gewoon naar de mijn. Hallo? Daar ergens. De hok. In de hok. Kip in de hok. Kip voedsel. Kip heeft voedsel. Ik heb zaadjes. Zaadjes. Meer zaadjes. Ploem. Ploem, ploem. Ploem, ploem. Ik twijfel tussen wat ik allemaal kan. Oh ja, in ieder geval, we hebben hier een kip. Dat hadden we dan juist. Wat hebben we nog? Houtskool? Oei. Ik wil eigenlijk fakkels maken, maar ik maak dat dit. Oei, ik heb geen hout meer. Echt niks qua hout, hè. Oh, dat is echt het perfecte moment om te komen. Dus dat is wat je mij horen. Wie mij horen? De Minecraft code. De Minecraft gods. Volgens mij zien jullie mij niet meer. Wacht even. Oké, okay, boom nou juist. Ja, nog een boom. En dan zet ik weer het ijzer in de oven. Zo. Vonden jullie deze video nu leuk? Doe dan een blauw duimpje omhoog en abonneer op het kanaal. Als je het niet hebt gedaan, dan zie ik mijn dingen later.